Welkom bij alweer de vierde uitsturing van Nijbeets Gier Terug. Welkom. Het programma van, maar vooral ook oer Nijbeets. Je maakt de oude dagen Nijbeets van allerlei verschillende kanten schenken. Tiesje zeggen we weer waarom in de geschiedenis. Maar vooral Wensje en Toonsje zeggen we vooruit aan de hand van de sport en aan de hand van de zorgsector. En Joert zien we dat dwaan bij het zwembad van Nijbeets. Maar dat doen we natuurlijk net voordat we ons verste items gaan. En zoals alle dagen beginnen we met de kunstenaar van de dag. En dat is Joert Gert Tabak. Gert, ik kom even bij jou. Ja, kom even naar beneden. Ik wilde vragen, wat ga je vandaag voor ons maken? Maar het vertelt zichzelf. Jij fotografeert. Ik fotografeer, ja. Ik probeer de blauwe druifjes te fotograferen door de paardenbloemen heen. Dan stel ik scherp op de blauwe druifjes en komt er een prachtige waas van dat geel en dat groen van die paardenbloemen voor. Waardoor je diepte in je beeld krijgt. En dat levert hele mooie, een beetje aquarelachtige foto's op. Nou, dat klinkt alsof je er een hele protte verstand van had. Dat leeuw ik direct. Ga je nog tips voor de meesten thuis die hun vakantiefoto's wat verbeteren willen? Ja, wat heel belangrijk is dat je een beetje op hetzelfde niveau gaat fotograferen als je onderwerp. Als je diepte in je foto wil hebben, is het heel belangrijk dat je iets op de voorgrond zoekt. En dan bijvoorbeeld het onderwerp daarachter fotografeert. Zodat je inderdaad die diepte krijgt, die afstand. En probeer een beetje op hetzelfde niveau te blijven zoals ik nu ook met die bloemen doe. Want als je van bovenaf fotografeert, dan krijg je nooit intimiteit in je foto. En zo dus wel. Oké, nou hartstikke bedankt. Ik ben heel benieuwd naar wat het op gaat leveren aan foto's. We komen aan het einde van de uitzending natuurlijk weer bij je terug, zoals alle dagen. Geweldig. Nou, ik heb misschien wat tips voor wat je hier op het museumterrein kan fotograferen. En dat zijn de kjeltjes die we hier op het terrein hebben. We zullen hierin, daar ben je jongens mij wat kjeltjes. En ik zie ook een kjelle keurder hier al. Nou, daar moeten we zelf even hinnen, daar moeten we meer van weten. Naast mij hier is nou Albert Stoker, de kjelle keurder. Jo bent keurmaster. Nou ja, wel let je dan vooral op wat je de kjeltjes zou zeggen. Je wil graag een keel die compleet in elkaar zit, harmonisch. Het lauwst je een keel wat een goede middenhand had. Dat is bij zijn bond heel goed te zien. Het is eigenlijk een heel mooi clubje keel van de keurmeester om te beoordelen, omdat ze uit inrennen. En het zal heel wat op elkaar likken, dan valt er geen verschil te ontdekken. Nou, dan kan je zelfs zien dat die volle meer inhoud had dan die andere twee. Dat ze nou alle drie lieke hard werden zoen, dat is voor die middelste, dus vier wij de keel werden met de meest positieve uitstraling. En kun je heel even aan een paar indicatoren zeggen van waar zeur het aan, hoe er op een poorten zit of... Nou, de poorten wil je graag parallel eronder hebben, van achteren besjust. Ze mij net de kroon werden, maar ik net de rug. Dat had wel invloed op de slijtage aan de klauwen. Dan via de zakzijde was de middenhand, die ribben was graag wat uit elkaar, maar als je een beetje voorstellen als van boven shirt met een beetje een skippiebal eruit zien. En dat die ribben echt uit elkaar gaan. Verder was ik lengte in het keeltje in. Nou, dat liet die bond ook heel goed zien. En mij wel een beetje grafik werden, net te, maar die is heel fijn. En deze is eigenlijk iets te jong, maar deze die toont wat balkachtig, zodat ze dat dan nemen. Maar nou, zoals ik zei, dat vind ik dat een heel mooi keeltje dat hij daar nou in stapt. Die is heel mooi. Ik word de jongens heen vragen. Kan er iemand van je bij mij komen? Ga je hem vaker naar de kjellenkeuring? Want je rennen hier heel goed met de kjellen. Doe je het vaker? Ja, een beetje. Ik echt naar een kjellenkeuring of vooral thuis? Naar die kjellenkeuring. Ja, en hij en ik was prijzen won. Ja. Nou, dan doe je het hartstikke goed. Je rennen hier hartstikke goed met de kjeltjes, Roen. Ik zou zeggen, dat is geweldig. Nou ja, zou je hem nog even een rondje dwaan willen voor uw keurmaster? En nou ja, het is een vakkeur al uitsprutsen, maar je gaat de oren 12 zelfs hier ik nog. Zou je daar, nou ja, ik verzis een keer, nou ja, hoe groeien die ik terug als die grote wieten? Kun je er al wat van zeggen? Ja, dat kan je wel zeggen. Die zal nooit zo zwaar uitgroeien als die witte. Dat is een fijner bouwt keel. En deze is volle jongen, dus wat dat betreft is het een minder vergelijking. Bij deze maak ik een bijzien, deze is toiletteerd op de oude manier, de ouderwetse manier. Vroeger werden de keel net skeerd. Dan werden ze mij lang hier wasken en dan werden ze in de ring gebracht. Er is dus een duidelijk verschil tussen in de kwaliteit van de keel. Oké. Ik zou zeggen, hartelijk bedankt voor je komst al. Jongens, je had heel goed dingen. Wij gaan oer naar het talent voor de dag. Stop je ze snel in het hok, want het talent van de dag is motorcrosser. En hij komt er al aan. Ja, u is motorcrosser. Roel van de Sloep. Zet hem inderdaad maar uit, want je houdt nog wat lawaai. De helm even houden, dan kunnen we praten. Roel, hoe lang bist je al aan de motocross? Nou ja, dikke 2 hier.
doe ik nog aan. En hoe best erbij kan? Wat liep die er mooi aan? Nou ja, het wie meer, ik zei het in je meisje ding en dat vond ik mooi. En mijn heid hier vroeger ik altijd over dingen. Nou, daar stonden we ook al gauw achter weer op een kruisbaan. Oké, dus van 10 kwam het over en het groeide verder. Dorst ik aan wedstrijden? Nou ik in Oorl en in het noorden. Nou ja, dus wel wedstrijden in het Friesland, Grens en Drenthe. En daar geven we de baan wat bedel wedstrijden. Ja. Oké, nou hier weer juist een fietscrosser. En die joeg aan, stunts zijn heel belangrijk bij de cross. Is dat bij de motocross XA? Nou, ja, natuurlijk is het wel leuk als het kerst, maar het gaat meer om snelheid. Wie de eerst door de finish is. Een kunstje is best, maar net een kosten van de snelheid. Nee, zo heet het. Daar komt het op deel, ja. Oké, ik had in de gaten. Nou, meesken, we willen volgens mij nog wel wat Sjen van Roel. Sla hem aan, zoek ze. En let wat Sjen, wat kist. Ja, veiligheid gaat voorop, dat is zeker weer. Meesken, je get dus talent van de dag, Roel van de Sloep, de motocrosser. Applaus voor uw talent, Roel van der Sloep. Na je talent is het alweer tijd voor uw centrale item. En ik hier al zijn, dat is het zwembad. Nou is het sowieso al bijzonder dat een Lietsdwarp als Nijbeets zijn eigen zwembad had. Maar het zwembad hier in Nijbeets had nog een bijzonder verhaal. En daarom ging uw reporter Thea Wouda op onderzoek uit. En die had de volgende reportage maken. Wij binnen hier in Beets het zwembad. Een zwembad dat uniek is door zijn wettenvoorziening. En dat bestaan kent door de zelfredzaamheid van alle bewoners uit Nijbeets. Wat ze zo stoer is wat vertellen kan over de skiernis. Ja, wis. In 1955 ben je hier aan de Blauwe Kamp bij de Sportvelden online. En daarvoor hier mijn groen nedig. Dat is hier uit een soort van zandgat uitgegroeven. En toen bedachten mensen hier in Beets dat je ik wel in zo'n gat zwemmen kon. En hoe is dat water hier in dat gat kwam dan, om in te zwemmen? Nou, het water hier we bij de haan, want het Polderhoofdkanaal rent hier bij Del. En dat kon men zo inletten in dat gat, of dat neder wie, of het te min wie, of wat het zuiveren worden moest. Maar ja, er moesten wel verzennings bij komen. En mij, zo goedkoop mogelijk, mijn materiaal van de werkpalen, dat zijn oude huisjes hier langs de Dommel en Nieuwenhuiswei. Ben badhokjes, een regele badhokjes gebouwd en een kantoorke van de badjuf. En hoe is dat hier al gerealiseerd? Nou, de Beetsters zijn tegen creatief in het bedenken van manieren om geld binnen te krijgen. Dat rond van verlattingen, zelfs landelijke verlattingen, maar als haardprijs en auto. Ta bazaars, er zijn verschillende bazaars georganiseerd, verlattingen en verlapacties. En als klap op de vuurpiel de bouw van een zogenaamde zwembadbungalow aan de Prikkenwei. Maar als doel om het geld wat dat opbracht te broeken varieert het meisje van een nieuwe bak. En een zuiveringsinstallatie met een gebouw eromheen. Hilbert, kun je u iets vertellen over het gebruik van het welwetter? Het welwetter komt je binnen. Door een pomp wordt het de grond halen. Dan wordt er zout bediend. Dat is om te regenereren en de rust eruit te halen. En dan gaat het door een filterinstallatie. En dan hebben we hier een grote buffer nog. En dan wordt het opsluit. En dan gaat het bad in. Gaat het welwetter rechtstreeks het zwembad in of moet het eerst zuiveren worden? Het wordt eerst zuiver, het gaat toch een grote tank die erachter staat. En daar zit zand in en daar wordt het bovenin litten en onder en dan gaat het naar het bad. En dat gaat constant terug. Er staan twee grote pompen in die de hele dag aansteken om het water in beweging te houden. Het welwetter wat uit de grond komt is zelfs 10 en koud. Het gaat het zwembad in. Hoe wordt dat verwarmen? Ja, het water wordt oppompt uit de grond. Dus dat is ijskoud, dat is een paar graden. En dan gaat het zwembad in. En dan moeten de zinnen de rest dan. Er is nou nog geen water in het zwembad. Wanneer doe je hem dat? We beginnen 1 april met het bad te vullen. En hoe lang wordt het voordat het vol is? Dat kost zo'n 1012 om het hele bad te vullen. En als dat vol is, dan zet je de filterinstallatie ook aan. En wanneer ga je hem dan weer iepen? 12 mei op de sneeuw geven we iepen en dan hebben we zo'n 15 tot 16 weken iepen. Ja, het zwembad in Nijbeets. Het is multifunctioneel, je kunt er net al in zwemmen, maar ik nog muziekmeidje. Bij mij aan tafel scout inmiddels Martin en Hilbert van het huidige zwembadbestuur. Hilbert, in het filmpje wordt verteld over acties, trolliëren heen. En dat blijkt toch echt uit dat het bad net alleen voor het dorp is, maar vooral van het dorp. Is dat nog steeds zo? Ja, dat is nog steeds zo.
Dus we toch alle mensen drogen in het bad, door de jaren heen en ik nou nog, door de vrijwilligers. Waar blijkt dat uit? Nou, ik ben al je vrijwilligers voor de tuin, voor de technische ploeg, voor de kassenhulpen, voor de scheermakers. Dus ik ben al je vrijwilligers met elkaar, alleen het badpersoneel dat we betalen. Ja, en ik zeg dat je met hele speciale vrijwilligers ha. Juster hier weer de zwaardboerderij de Riepen aan tafel zitten, maar die doen ik nog snel aan klussen bij hem, zeggen we in de film. Ja, het moet altijd doorgaan. Hè? Ik bedoel, het is gewoon een bedrijf wat door vrijwilligers gerund wordt. Ik bedoel, het moet netjes wezen. Het moet functioneren. Het gaat altijd door. Er is altijd wat te doen, ik begrijp het. Hoe zit het, we zeggen alle ingewikkelde installaties wel even steen. Een zwembad runnen in het samenwat. Is dat voor een bestuurder als vrijwilligers nog wat te doen? Jawel, het is wat het waan. Maar het moet wel al gebeuren natuurlijk. En we zijn vrijwilligers. Maar ik bedoel, de techniek, als er storing is, moet er altijd niet wezen die het opdragen komt. Want ja, er zijn mensen die willen zwemmen, dus dat moet wel mogelijk wezen. Ja, het gaat altijd terug. Hoe zit het met de toekomst? We hebben het zwembad, het verliezen op een film zien. Wat ben het plan voor de toekomst? Nou, we gaan binnenkort los met zonnepanelen. Er komen een hele serie zonnepanelen op het dak en in het veld te staan. Zodat we onze eigen energie kunnen opwekken. Dat drukt de kosten. En ja, voor de rest, we blijven gewoon investeren en watertrappelen op door te gaan. Het blijft doorgaan. De plannen, het zwembad moet blijven bestaan. Alle acties over de afgelopen jaren, nou, dat moet blijven doorzetten. Ik begrijp het. Hilbert, nog even in het kwad. Het bad is nou zo'n dikke 50 jaar oud. Hadden we nog eens een keer 50 jaar vooruit zeggen. Waar zit het bad dan? Hoe ziet het eruit? Nou, het ziet er natuurlijk nog mooier uit. Op hetzelfde plak, maar een dak erop en verwarmen. Een dak erop en verwarmen. Nou, meestal, wat vinden we daarvan? Nou, we zeggen wel, het bad is nog steeds net al in de voor bezig, maar ik van naar bezig. We zullen genoeg mensen zitten die daar genoeg stiepen voor je aan willen. Het leeft in ieder geval. Heren, bedankt voor je komst. Gaan wij even zelfs weer oer naar de cartoons, zoals alle dagen. Douwe Dijkstra, let maar even zien, wat hast je makken? Geweldig, geweldig. Een leeg zwembad. Ja, dat kan nog net. We kunnen nog net zwemmen nou, inderdaad. Eerst maar er wet erin. Prachtig, jouw applaus. Ja, dan gaan wij nou naar het volgende onderwerp. Wij hebben een muziek van Joert van een hele speciaal ensemble, kunnen we wel zeggen. Het Oude Peerske weekend hier in Abeets had dit koor optreden in het Warfsjerken. En zij hadden Matthäus Passie uitvierd. En nou ja, het is een speciaal koor. Wat is er bijzonder aan? Vreeg ik aan de dirigent Paul van der Voort, die in eerst zit. Het bijzondere was dat het een open koor is. Iedereen uit het dorp mocht meedoen, of je nou zangervaring hebt of niet. Een prachtig gelegenheidskoor, begrijp ik. Zo is dat. Oké. Ja, de originele uitvoering is natuurlijk van Bach, van de Matthäus Passie. Heb je er veel aan moeten wijzigen? Of willen wijzigen? Nou, het is anders. Bach heeft hier niks mee te maken. We hebben een hele nieuwe Matthäus Passie. Hij werd pas voor de tweede keer ooit uitgevoerd. Hij is afgekomen in 2011. Oké, een hele nieuwe uitvoering. Nou, ik denk dat we daar behoorlijk nieuwsgierig naar zijn. Wij willen wel wat horen van het koor. Ja, wat je hoort is alleen maar het koor met 3 instrumenten. Er hoort eigenlijk een orkest en een combo met slagwerk en zo bij. Als we bij de uitvoering waren geweest, was het nog specialer. Ik begrijp het. Maar succes!
Muziekinstrumenten erbij of net. Het is bijzonder. Een bijzondere uitviering. Dat is wel duidelijk. Ik zou zeggen, wien of geen wien, ze jouwen er niks om. Applaus had West voor het koor. Prachtig. We gaan oer naar de soap. En ja, de wie een nieuwsgierige man in het dorp. Wat woer die? We weten het net. Nijbeets krijgt bezoek, maar van wie? We zullen het zien in deze uitversturing van de soap. En, wat voor stukjes is het aan? Ik ging naar dat roeikamp, dat gekregen van kampioen is winnen en wat is het helpen? Gewoon bakken koffie. Ik hoor net. Oké, kom eraan. Ik dan wel dat in Oren Sterren is opgetreden. Oké, is goed. Wat ben je van het waan? Oh, ja, bij mij het nou ik wil weten. Nou, Oren Sterren. Ja. Oh, Justin Bieber komt. Justin Bieber? Ja. Wauw, wat vet. Ja. En wat doe je hem dan? Ja, wij willen wat eventjes wat organiseren. We willen even een rondleiding terug het dorp van is. Oh, nou, dat willen wij. Ik mij dan. Maar het hoeft echt niet, hè. Wij kunnen het zelf ik wel. Jongens, denk je nou echt dat Justin Bieber komt? Ja. Nou, die komt net. Tuurlijk wel. Nou, echt net. Waarom net dan? In het stadion, er staat op het agenda niks over Justin Bieber. Nee, natuurlijk net. Hij mag geheim blijven. Nou, waarom moet het geheim blijven dan? Of ze komen al in het wat beginnen en dan... Ja, nou, misschien wel net. Misschien willen we helemaal net volle publiek. Ja, maar als ze naar New York gaat, dan weet iedereen het toch al. Ja, maar naar Beets is precies in Beets. Precies dan in Beets, maar niemand het weten. Dat is wel een beetje raar. Het is ook helemaal naar hier, hè? Nou, Beets voorzien het heel vol aan ons, dus wij wil ik maar helpen. Nou, waarom moet hij hem naar mij helpen dan? Wij willen gewoon ik mij helpen. Maar dat doet echt niet, jij wij kunnen het zelfs weer wel. Nou, wij willen ik helpen, toch? Ja, helemaal gelijk in. Nou, bedenk je zelf maar wat, want Jip kan u net helpen. Nee. Nou, wij doen gewoon wij het lekker museum. En dus. Rondvetteren deel en zo. Dat wie uw idee al? Net eens, dat is uw idee. Rustig. En wat, je mag ook gewoon net aan de bek hingen. Waar doet die hoen? Waar zo het speciale wetten voor die hoen regel je? Waar die Jerry kent? Dat mij Jim wat waar. Als wij de rest maar dagen. Nou, dat doen wij dus net. Wij doen het wetten wel en wij doen je maar net bij bemoeien. Nee. Dus. Nou, als dit goed komt, dan komt er meer goed. Waar hier dat toch? Justin Bieber komt naar Beets. Maar waarom? En zou er echt komen? Morgen zullen we het in de laatste uitsturing van de soap uw stakomst. Geef me nou weer waarom naar uw kunstenaar van de dag, Gert Tabak. Gert, hoe is het bevallen om in zo'n korte tijd wat foto's te maken? Nou, gelukkig was de zon er nu en dan even. En dan kun je nog veel mooiere foto's maken. Omdat het licht dan een beetje zo door die dunne blaadjes van die bloemen komt. Dan ziet het er nog spectaculairder uit. Licht heeft dus een grote invloed op de foto, begrijp ik. Ik snap dat je nog geen foto's hebt kunnen afdrukken zo snel. Maar je hebt wel een heel mooi boek mee met voorbeelden. Zou je wat kunnen laten zien hoe je foto's, die natuurlijk nu nog in je camera staan, maar hoe die eruit zien als ze eruit komen? Kijk, hier kun je heel goed inzien dat als ik door beplanting heen fotografeer naar iets wat daarachter ligt en dat scherp stel, dan doet die andere kleuren prachtig mee in de compositie. En dat is dus de bedoeling van deze manier van fotograferen. Oké, dus je fotografeert door de bloemen heen, ja. En dan krijg je zulke beelden. Precies. Nou, kijk, die waas van de andere bloemen die doet mee in de compositie. En dat maakt het tot een kunstwerk, zou je kunnen zeggen. Ja, nee, dat is helemaal waar. Het is een prachtig kunstwerk. Niks anders dan complimenten voor de kunstenaar. Als wij meer werk van je willen zien, want dit boek staat bij jou op de boekenplank. Ja. Waar kunnen we nog meer werk van jou zien? Bij Atelier Tontelinde, hier in het dorp. En op de website van mij, gettebak.com. Oké, nou duidelijk. Zowel letterlijk in het atelier als op de website kunnen we kunst van jou zien. Nou, prachtig. Bedankt voor de komst. We gaan mooie beelden zien. En succes verder. Nou, gaan wij naar het einde van de uitsturing. En dat komt van het koor. We gaan vragen om hichtepunten. Nou ja, wie in de safvolle, ze komen net in je kiezen. Vandaar 2 optredens hier. Nog een keer de Matthäus Passie. En voor je thuis, graag ontmoeten.
is je lief.